Want die voorkeursvariant die we vandaag gepresenteerd hebben, die gaat uit van de bestaande locatie. De vroegere plannen van een hele nieuwe airport aan de overkant of in de buurt van de verkeerstoren, dat gaan we niet doen. We gaan op de bestaande locatie een keurige airport neerzetten die past bij de vraag en past bij wat het eiland wil. Dat betekent dat we de platformen aan deze zijde achter mij gaan uitbreiden en gaan herallokeren, zodat ze op een veiligere plek liggen. Dat betekent ook dat we de terminal gaan uitbreiden met zo'n 4000 vierkante meter. Dat zal aan deze zijde gebeuren. Maar dat betekent ook dat we de bestaande terminal moeten aanpakken. Want we blijven op deze plek. Dus we zullen de komende 2-3 jaar ook zichtbare, kleine, middelgrote projecten in onze bestaande terminal gaan uitvoeren om die terminal ook klaar te maken voor de toekomst. Nou, het werd al eerder gezegd, in het ontwerp gaan we echt heel goed rekening houden met dat het goed bij het eiland past. We willen hier niet een glimmende terminal voor toeristen. Nee, het is een terminal voor ons allemaal. Met open lucht en misschien kunnen we ook nog iets met de kleurstelling doen. Daar moeten we nog over nadenken. U begrijpt mijn hint. En er is heel veel aandacht voor duurzaamheid. Eigenlijk op 2 manieren. De terminal zal voorzien worden van eigen geproduceerde duurzame energie. Maar al deze ontwikkelingen maakt ook mogelijk dat we in de toekomst elektrisch vliegen kunnen accommoderen. En met die 2 stappen zijn we ook weer klaar voor die toekomst, die duurzame toekomst. Zojuist hebben we gehoord dat we van het ministerie en van de OLB een bijdrage krijgen om deze plannen uit te voeren. Nogmaals, heel erkentelijk voor en het is ook echt nodig. WIA zal ook zijn maximale inzet plegen om met name de terminaluitbreiding via private financiering te financieren. En op die manier denken we zicht te hebben op financiering en denken we de plannen te kunnen realiseren. Die plannen die gaan niet morgen in de steigers. We zijn al een hele tijd bezig met het ontwerpen, met het onderzoeken. Wat moeten we allemaal weten voordat we gaan bouwen? De komende 2 jaar trekken we uit om die planuitwerkingsfase af te maken. Die start vandaag en over 2 jaar ronden we die af. En dan weten we tot in detail hoe we het willen. Dat gaan we bespreken met alle stakeholders op het eiland. Zodat we een plan hebben wat draagvlak kent en waar we met z'n allen mee vooruit kunnen. Daarna moet je het natuurlijk nog aanbesteden en in de markt zetten. En dan hopen we in 2026 met de bouw te kunnen beginnen.